Jongens, hebben jullie nou zin vandaag bij het festje? Ja. Wat vind je het leukste dingen hier zo? De ballenbak. De ballenbak. Waar je moet trekken. Sorry? Waar je moet trekken met van die dingen. Kan je dat een beetje goed? Ja. Ja. En wat vind jij het leukste? Met waar we niet in zitten. De ballenbak. En waarom? Omdat daar heel veel ballen in zitten en omdat je daar heel goed kan vechten. Jongens, hebben jullie nou zin vandaag bij Stichting het Festje? Ja. Ja? Welke trampoline vind je het leukste? Welke springkussen vind je het leukste? Die blauwe dan. Die blauwe waar die dan moet je aan. Ja. Dan zit je aan de touw vast, dan moet je heel hard rennen, dan moet je iets erop plakken en dan dan is het spel. En dan ga je bijna uit. Wat vind je van de organisatie zelf? Ja, het zit heel goed in elkaar. Het zit strak in elkaar. Ze doen het in principe met z'n tweeën, met een hele hoop vrijwilligers erbij. En ik vind dat een hele goede organisatie. Ja, dat is hartstikke leuk voor de kinderen van Oostburg en rondom. Dan komen de kinderen tenminste buiten en ik vind dat een goed idee, want de kinderen zitten heel vaak binnen en achter de computer en alles. En buitenspelen vind ik een heel goed initiatief. En hoe is het allemaal begonnen, Stichting het Festje? Stichting het Festje, dat is eigenlijk ontstaan samen met een vriend om de kinderen van achter de computer weg te halen. Net zoals wij vroeger deden, buiten spelen. Tegenwoordig zitten die kinderen allemaal na schooltijd binnen, zitten op de computer. Wij dachten, we gaan maar dat oplossen. We gaan een keer op het festje een springkussen neerzetten. Ze kunnen zaklopen, blikken gooien, et cetera, et cetera. Ja, op een gegeven moment zit je rond tafel, je plant een datum. Je gaat richting de autoriteiten waarover je toestemming van krijgt. Daar kregen we groen licht van. Ja, je zit te praten, wat is één springkussen? Op een gegeven moment worden dat er 2, dan worden er 3. Ja, daar zit een financieel plaatje aan, dus ja, we hebben geen centen. We zijn 2 gezinnen die aan het opzetten. En we zijn met een startbedrag van beide gezinnen begonnen. En de eerste keer was eigenlijk een groot succes, mooi weer, heel veel kinderen, vele positieve reacties. Dus ja, wat geld gewonnen, wat verdiend op heel die dag. We dachten, ja, je bent met centen bezig van de gemeenschap, dat kan niet, we worden een stichting. En we gaan kijken wat we in het verloop der jaren nog meer kunnen doen voor de buurt CQ Groot-Oostburg. En hoe verloopt het vandaag? Ja, het is het lustrum van het jaar, het is 5-jarig bestaan dat we het doen. Het is de eerste keer zitten we in regen. Het is de eerste keer. Nu is het droog, de mensen komen, de kinderen genieten en dat is voor ons het grootste. Aan de ouders willen komen, die kinderen genieten toch een beetje regen, dat is niet zo erg. Wat vindt u van de organisatie? Ja, leuk georganiseerd. Leuk zo'n speelmiddag, even samenkomen, even op een andere manier met elkaar spelen. Gezellig. Ook blij dat de kinderen eventjes weg zijn. Ja, zeker, natuurlijk. En hij kan even lekker rond en bewegen, lekker springen en zich uitleven. En daar is het eigenlijk voor bedoeld, denk ik. Ondanks het weer hebben ze een hele leuke middag.